Mogen we je ook even lastig vallen? En maar mee. Nou. Hi, ik ben Bas. Frans. Programma Onderweg van L1, kent u het? L1 ken ik, onderweg nog niet. Oh, nou, wij rijden à l'improvies door de provincie. Ja? En als we ergens een trigger zien, dat we denken van daar zit vast een verhaal achter, dan spreken we mensen aan met de vraag, in uw geval, Ja. gaat u of komt u terug? Ik kom net terug. Van een paar dagen weg. Oh, u heeft toch die lekkere paar dagen meegepakt. Precies, ja, precies. En mag ik vragen waar u geweest bent? Nou, helemaal naar Stunnes. Sint-Antonis. In het bos, ja. Ja, ik dacht even aan Sint-Tunis. Dat heb je namelijk ook in Duitsland, hier niet zo ver over de grens. Maar Sint-Tunis, dat zeggen eigenlijk vooral de mensen die... Lokaal. De locals. Ja. Bent u van die Nee, niet. Nee. Ik kom heel ver van. Ver weg, ja. Nou, even terug op Sint-Tunis. Ja. U heeft daar echt in dat bos gekampeerd. Ja? Daar ken ik 2 campings. Eentje is een familiecamping en de andere is min of meer kamperen bij de boswachter. Ja, de Vlagberg. Ja, daar heeft u gestaan. Ja, wij Oh, wat gestaan. leuk, die ken Ja, ik. nou, Daar heb ik ook gestaan, een jaartje of 2 geleden. Leuk, hè? ja, het is een mooie camping. Ja. Nou ja, het is heel... geen Basic. wildwaterbaan, Nee, geen... gewoon natuur. Ja. Ja. En dat, Daar gaan wij voor. Ja? Ja, U en uw vrouw. vrouw. Ja. Oké. U bent echt kampeerders? Al heel lang? Ja, nou, we vinden allerlei dingen leuk. Oh, vertel. Ja, nou ja, van kamperen, maar ook een hotel, een appartement. En van, ja, vele dingen vinden we leuk. Dus, En waar hangt dat dan vanaf? Waar u vervolgens voor besluit? Hangt dat van de locatie af, van het weer af? nee, het seizoen toch wel. Ja, januari, februari willen we wel eens naar Portugal gaan. Ja, ook erg lekker. Even de winter ontvluchten. Maar dan pakt u het vliegmachine? Ja, dat is een beetje ver rijden. Ja. Maar dit is toch wel redelijk... nou, het is een moderne. Het is niet... Hij is 16 jaar oud. toch al? Ja, je zou het niet zeggen. Nee. Hij ziet er heel goed uit. Ja. Ja. Komt dat omdat hij altijd binnen slaapt? Ik weet niet, nee, we hebben hem 3 jaar geleden gekocht. Oké. Ja, dus, maar hij is goed onderhouden, Ja. dat kan je wel zien. Wat was belangrijk voor u bij de aankoop? Het allerbelangrijkste criterium? Goed bed. Een goed bed. Ja. Ja. En niet te zwaar voor achter de auto. Ja. Nou ja, want u rijdt elektrisch volgens mij? Of is het Half. Ja. hybride? Plug-in. Ja. Oké. Ja. Nou, dan heeft u denk ik wel vermogen genoeg. Nu wel, ja. Nu Ja. wel. Ja. Oh, want 3 jaar geleden toen u hem kocht, reed u nog... deze hebben we pas 2 weken. Dus, ja. Oh, is dat de eerste in die uitvoering dan? In die hybride uitvoering? In de plug-in wel. Ja? Ja? Vorige was een hybride. Oké. Ja. Oh, dit is plug-in. Dat is weer iets anders. Ja. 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 Dus Is dat- 60 kilometer op stroom. En dan schakelt hij over. Ja. Oké. Wat was voor u de reden om over te stappen op... ja? Ja. Nou, met deze wind dan heb je wel een betere auto nodig. Ja, die andere mocht het wel trekken, maar was toch aan de lichte kant. Oké. Hey, dan staat u in Sint-Tunis, hè? Op de camping, midden in het bos. En dan lekker wandelen? Ja, wandelen, genieten. Gewoon de dag nemen zoals die komt. Dus pensionada heet dat, hè? Ja, bent u sportief iemand? Ja, we houden wel van bewegen, ja. Oké. Ja, niet overdreven, maar gewoon leuk. Ja, en dan wandelen, een beetje Wandelen, avontuurlijk ja, ook? fietsen, en, ja. Beetje avontuurlijk ook? Nee, die tijd is wel geweest. Rotsen klimmen en zo. Heeft u gedaan? Een beetje, ja. Met zo'n... Maar met name meer skiën, ja. Ah, oké. Ja, skiën wordt tegenwoordig ook wel lastig, hè? Als je kijkt naar de winters tegenwoordig, je kunt er geen pijl meer op trekken. Nou, we hebben 11 jaar in Canada gewoond. Oké. Ja, daar was gewoon winter 6 maanden en 6 maanden mooi weer. Ja. Oh, ik ben 1 keer in Canada geweest en wat ik het leukste vond, dat waren de mensen. In eerste instantie, hè. Ze zijn zo anders dan Amerikanen. Ja, klopt. Je moet ook tegen een Canadees niet zeggen dat hij een Amerikaan is, want dat vinden ze niet fijn. Nee, ze zijn... En nu al helemaal niet natuurlijk. Nee, precies. Nee, maar het is een mooie mix van eigenlijk over de hele wereld die Ja. daar samenleeft. En Ja. op een hele fijne manier. Ja.
Maar kwam u via uw werk in Canada Werk. terecht? Ja. Wat deed u? Als ik Ik vraag was mag. medisch manager voor dialysebehandelingen. Oh. Ja. En ging dat dan over apparatuur of ook Ja, daadwerkelijk? behandelingen, apparatuur, vloeistoffen, kunstnieren. Ja, zo met het hele pakket. Nou, we hebben in dit programma ook al eens een keer iemand gehad. Die had zijn eigen dialyseapparaat thuis staan. Ja. En dat was voor die man een geschenk uit de hemel. Omdat als je dat is heel moeilijk voor te stellen, maar als je zo bent aangewezen op dialyse, dan heeft dat een behoorlijke impact op je hele levenspatroon, je dagbesteding. Ja, alles. Ja, moeheid. Ja. Komt heel veel bij kijken. Ja, het heeft een behoorlijke ontwikkeling doorgemaakt, hè, het dialyseren. Ja, de laatste 30 jaar. Ja, nu stagneert het een beetje. We zijn nu wel bezig met dat mobiel thuis dialyseren. Of onderweg ook dialyseren. Maar dat is maar voor een kleine groep, denk ik. Het meeste zit toch aan of de hemodialyse met kunstnieren of de buikspoeling. Sorry, Buikspoeling, de buikspoeling. Dat Ja. is in een stoel. dat kan je ook thuis en- doen. Ja. Ja. Ja, ook s'nachts met een machine. Ja, dat Als doet je iets slaapt. s'nachts. Ja. En dan kan je overdag afkoppelen en dan hebben we weer je vrijheid. En waarom moest u voor uw vak dan per se naar... of per se, maar Nee, ik waarom moest niet. Nee, Oh, Het kon. het kwam. Het mocht. Ja, het is een wereldwijd bedrijf. En er was een mogelijkheid om in Canada te gaan werken. Ja, uw vrouw ging mee, neem ik Ja. aan. Heeft hij het ook naar haar zin Die heeft gehad? het hè? prima naar de zin Ja? gehad. Ja? Zit zij ook in de medische... Nee, in de customer service, zeg maar, de receptionisten, hospitality. Ja. En is zij daar in de toeristische sector gaan werken? Nee, van kapsalon tot modezaak tot leuke... ja, U heeft een vlotte vrouw volgens Ja. mij. Ja, die ziet er altijd keurig gekleed uit. oh, als het moet. Ja, Ja. We houden, nou ja, ook daarin kunnen we in alle... Tussen hip en casual ja, en gekleed. precies. En Ja. ook weer eens netjes. Ja, voor het werk had ik altijd een pak aan. Dus, Ja. ja. Even afgezien van de mensen vond ik Canada prachtig. Ik ben in Toronto geweest en de redelijk wijde omgeving. Dan heb je nog maar een fractie gezien van het land, want het is immens. Ja. In welke contraien zat u? Wij zaten woonden 2 uur noord van Toronto. Oh, Maar mijn werk was heel Canada. Dus ik vloog nog wel iets af, ja. Ja, ze pakken daar ook in Canada een vliegtuig alsof het een bus is. Hè? Ja, je moet wel. Het is, wat is het, 120 keer Nederland of zo? Ja. Ja, het is enorm. Ja. Heeft u dan ook in die 11 jaar nog de kans gehad om samen met uw vrouw echt iets van het land te zien? Ja, Want zeker vaak is wel. dat met je werk niet zo. Hè? Je gaat echt even naar een plek en dan moet je weer weg. Maar u heeft samen ook de kans gehad? Om, Ja. hè? Ja, want vaak had ik ook wel congressen. Dus altijd in steden in Noord-Amerika met name gingen we heen. En dan plakte er wel eens 2 weken achteraan en met een camper. En, ja, dus we hebben het beste er wel uitgehaald. Wat heeft het meeste indruk op u gemaakt? Welk deel? Welke plek? Ja, dat is eigenlijk een trip die we 2 jaar geleden hebben. Eigenlijk in Amerika, rond de Rocky Mountains. Ja, met Moab en de Grand Canyon. Oh, dus Bryce Canyon. u bent toch de grens over gegaan? Ja, om, ja, het is een prachtig land. Met zo divers. En dat zijn dingen die je op de rest van de wereld niet tegenkomt eigenlijk. En dat maakt het weer uniek. Ja. Rocky Mountains is ook mooi natuurlijk. En de Niagara Falls. Ja. Maar ja. Dus Ja, ja, nee. ook daarin heel veel mooie dingen. Ja, maar ook de uitgestrektheid, de meren, de wilde beren, de elanden. Ja. Ja, en dan kan Sint-Tunis u toch nog Toch bekoren, ja. toch nog bekoren. Heeft u nog iets op uw lijstje staan waarvan u zegt van dat willen we nog een keer doen voordat het niet meer kan? Nou, niet specifiek. Nee, gewoon meer van hetzelfde. En hopen Top. dat je gezond blijft en je best ervoor doen. En, Ja, hoe bevalt het u als pensionado? druk. Ja? Ja, zo. Nee, ja, veel sociale dingen. En de kleinkinderen en nou ja, de kinderen. Dus, Wonen ze een beetje in de buurt, de kleinkinderen? in Lent bij Nijmegen. Oh, dat is op een zich nog uurtje. wel te doen. Ja. Ja. Op zich ook wel een mooie plek, maar dat Lent dat is zo ongeveer ontploft. Hè? Dan wordt enorm gebouwd. Er zit geloof ik ook. veel jongelui. Ja. Ja, Ja. 20 tot 40. En bevalt het ze daar? Ja, prima. Ja. Ja, het is, nou ja, ze zitten in de groep, hè. Dus daar is het te doen nou. En vlak bij de grote stad. Hey, en hoe oud zijn uw kleinkinderen? 9, 7 en eentje van 3 nog.
Oké. En wat doet opa het liefst met ze? Ja, van allerlei dingen. Ja, van een stukje gaan fietsen tot puzzelen en voorlezen, voetballen. Ah, oké. Ja. En die andere, de oudste zit al op hip-hop. Dus Oh, ja, je moet wel bijblijven. nou, ik neem aan dat u niet Ik dezelfde hip-hop halsbrekende niet, nee, toeren ik met- mag niet. Nee. Nee. Maar gaan ze ook wel eens mee als opa en oma naar de Ja. camping gaan? Ja. Zoals in Sint-Tunis kun je kampvuurtje stoken daar. Ja, Dat is een dat stokenplaats hebben we bij. wel Ja. gedaan met Kijk. z'n. Ja, Ja. ja, want dat, ja, toch een bushgevoel, hè? Ja. Samen herinneringen maken. Ja, precies. Ik vond het heel leuk. Nou, ik Ja, ook. dankjewel. Succes met Ja. het programma. En veel plezier met de volgende trip.